Zie jij waar ik ben? Herken jij dit nog? Ik sta hier op de berg in Jorettenmark, waar wij afgelopen zomer een te gekke serie hebben opgenomen, Ponkers in Joret. En vanaf vandaag starten wij weer met een nieuwe te gekke serie, de GoFun Ticket Run. Drie teams gaan in drie landen drie keer de strijd met elkaar aan. Ze moeten van punt A naar punt B zien te komen. En degene die als laatste is, ja, die gaat gewoon weer lekker met het vliegtuig terug naar Amsterdam. Ik ben Anouk en je kijkt naar de GoFun Ticket Run. Het is 2:50 s'nachts. Ja, jullie denken, waarom heeft onze naam weer bij elkaar gehaald? Ja, zeg maar het dan ook. Nou, gangbang. Afgelopen zomer hebben we echt iets te gek gedaan in Joret. Dat was gewoon zo'n groot succes. We gaan de GoFun Ticket Run doen. Wij gaan in drie dagen naar drie landen toe. En dat betekent dat je in die landen moet je van A naar punt B zien te komen. Het team dat het snelste daar aankomt, die heeft geluk, want die gaat naar het volgende land. En het team dat verliest, dat mag lekker op het vliegveld slapen. Op het vliegveld slapen? Lekker. Ja, het eerste team dat ik op ga noemen, zijn Nanne en Thomas. Ja! Die andere. Oh, kut. Dit is een goede reis. Het volgende team is Noah en Robin. Hey! Chick bij moest. Laat die dikke booty dan maar eens even zien. Luister, er komt aan een hele mooie meid. Britt! Wow! 17 jaar, ze komt uit Heilo, bijna 56.000 volgers op Instagram en honderden jongens die haar aanbidden. Sommigen zullen haar misschien beter kennen als Anouk uit de tv-serie Brugklas. Maak kennis met Britt Scholten. Yes, ik krijg me allemaal per team. Ik krijg je een vlogbouwer mee. Deze voor jullie. Heel veel succes. Dank je. Ik wil jullie hele reis zien, dus zet hem op. Gaan we telefoon even. Dat beeld schoon. Oh. Ik heb een neef in Italië wonen. Mijn vader is er langs geweest en moet je kijken wat ik heb meegenomen. Ik wist gewoon dat ze naar Italië gaan. Wat is dit? Uit de voeten met Italiaan. Nou jongens, dit is ons team. Team Bart en Britt. Hey, zullen wij, maar dan mogen zij niet horen, als we moeten liften van A naar B. Ik denk dat het helpt als we gekke outfits hebben ofzo. Nou, we zijn hier nog in het ponkershuis en we hebben hier fucking veel attributen liggen. Laten we sowieso van meenemen. Heb je al eens eerder gelift? Nee. Nee, ik wel. Nee, oh, gek oranje. Mensen. Ja, dat is iets dat in Nederland komen. Ja, precies. Ja. Ik heb een gevoel dat wij dit gaan winnen. Tactiekbespreking. Nou, listen. Ja. Ik heb allemaal dingen meegenomen. Ik heb touw, ik heb pennen, ik heb papier om te liften. Oh, ik heb hier schmink mee voor mensen als we die... Ik heb panties, zeg maar, hoe noem je dat nou? Moet je, wat gaan we daarmee doen dan? Thermo. Heb je vertrouwen in een meisje in je team? Nee, maar weet je wat dus is? Nee. Nee. Ik heb helemaal niks bij me, alleen drie schone onderbroeken, dat was het. Oh, dat is wel fijn om te weten inderdaad. Ja, oké. Okay. We denken dus, als we dit op hebben, dan zien mensen in Italië, Spanje en Portugal dat we uit Nederland komen en dat we dan eerder mee worden genomen langs de weg. San Marco, Milano, sì. Wat hebben we bedacht? Wij zijn nu twee teams, er is nog een team, maar die gasten die wachten, of die zijn heel traag. Dus laten we nou samen iets afspreken dat wij die anderen gaan dwarsbomen. Dan zijn wij sowieso de eerste ronde door. Dan zien we daarna alweer hoe het afgaat. Ja, dan hoef je niet daarna gaan we dat echt komen de eerste keer. Ja. Expeditie Robinson tactics. I wanna be strong. I wanna keep breathing. No matter what's wrong. En we zijn op de weg! Jezus, het is 4 uur. We hebben een bepaald aantal accu's meegekregen. En als de accu leeg is, moet je hem opladen voordat je verder mag in de race. Moet je stoppen en opladen. Wij hebben de accu gejat van Noah en Robin. Dus zij hebben minder en wij hebben meer. Ja, inderdaad. Nanne en Thomas zijn sneaky bezig geweest in het Ponkershuis. Ze hebben namelijk de accu van Noah en Robin gejat. We hebben dus een GoPro-camera bij ons. Een vlogcamera, dat is degene waar ik nu naar wijs. Ik ben die batterij. Concluding. Ik ben heel blij dat we met Bart en Britt hebben afgesproken dat we eventjes de eerste ronde samen spelen, zodat we dan Noah en Robin eruit kunnen werken. Maar zij zitten nu wel in die andere auto, dus kunnen we ze vertrouwen? I don't know. Ja, we zijn in Brussel. Ja. Het is helemaal niet koud. Kijk, we zijn nu al de snelste. We zijn nog niet eens in Italië aangekomen en ze schoppen nu al een bak herrie. Ach ja, alles voor de video, toch?
Wij schakelen echt onszelf uit, Noah. Jezus. Dat doe ik ook nooit meer met Ryanair. Nou, dat was mijn geklaag. Met het vliegtuig reizen is natuurlijk altijd beter dan met de auto. Maar dan moet er geen moeder met huilende baby voor je zitten. Het is 6:30. Hoe lang duurde deze reis? Ja, een uurtje maar. Kijk. En na een uurtje vliegen komen de ponkers aan in het altijd o zo zonnige en warme Rimini in Italië. Goedemorgen! Jezus, wat is die koud! Goedemorgen! Goedemorgen jongens! We hebben 1 uurtje kunnen slapen en een krijsende baby, jongen! Het lijkt al alsof hoe meer ik slaap, hoe kutter ik me voel. We gaan even van uitzicht genieten. Oh, sorry? Ik kom de police. Zij worden opgepakt nog voordat ze beginnen. We zijn in de 3 seconden in Italië. Wat gebeurt er? Oké, wat er gebeurt. Kijk, zien jullie dat ding achter ons? Ja? Nou, wij wilden van het uitzicht genieten. Ja, en jullie laten meegenieten. Ja. Alleen de Italianen zijn daar niet zo van geniet. Niet op de zondagmorgen. Klaagkoningin Nanne Meijer heeft het zo te zien ook erg naar zijn zin. Zo mooi, hè, Italië eigenlijk. Ja. Zo. Leuk zo'n rit. Mag ik even klagen, jongens? Nee. We hebben gewoon de hele nacht doorgehaald. Ik zit inmiddels 2 uur achter het stuur en ik kan niet meer. We hebben van die tolwegen. We hebben een creditcard van het productieteam gekregen om die tolwegen te betalen. Die steken natuurlijk in de zak. Dan hopen we dat ze die vergeten. We zijn hier dus aan het wachten op de eerste challenge. Ik verwacht iets met hele vieze vis. Ja, ja. Nou, noem je Anouk nou vieze vis? Ja. Zo teams, welkom in het altijd zo zonnige Rimini! Drukker, dus je kan je wel voorstellen, in de zomer is het hier super druk. Dus wie weet gaan wij in de zomer nog wel een keertje terug. Lekker naar Rimini. Maar ja, we gaan nu toch echt beginnen. En daarvoor heb ik een heerlijke challenge voor jullie bedacht. Nou. Ja. Okay. Het team dat als eerste weg mag, die moet als allereerste deze pizza zo snel mogelijk opgegeten hebben. Zodra deze pizza dus op is, mag je vertrekken. En we gaan naar het Centraal Station in Venetië. Het is niet de bedoeling dat je je eigen geld gaat gebruiken om een treinkaartje te kopen of een stukje te acteren. Hé, doe even alsof je deze aan me geeft, bla bla bla. Dat is niet de bedoeling. En dan? Ga je bankafschriften checken. Yo, dus, als er iemand eerlijk speelt, als er iemand gewoon geen valse nicht is, dan is het dan. Oké, komt-ie! Nee, eerlijk. En go! Jongens, alles op de grond opeten. Oké, we hebben de eerste challenge gewonnen. Mensen die mij kennen, die kennen mij als een langzame eter. Maar pizza zijn jou gerokt niet. Oké, dit is echt. Oh, wij zijn het goede team, jongen. Oh, neem rustig even de tijd, joh. Nou, ik snap niet hoe je zo langs wilt gaan. Ik kan het niet. Met een pizzatje. Goed live in Rimini, hoor. Toppie. Jullie mogen gaan voor mij. Woe! Later! Succes in het Centraal Station in Venetië! Woehoe! Uh-oh, als dat maar goed gaat. Een shout-out naar Go voor Jongerenvakanties. Want deze video maakt deel uit van een competitie tussen 5 kanalen. Klik op de stemknop in de videobeschrijving om op deze video te stemmen. Want het kanaal met de meeste stemmen mag een reischeck ter waarde van €900 weggeven. En dat willen wij natuurlijk doen. Klik hier voor Ponkers vs. Stay Radical. Bedankt voor het kijken en tot morgen bij de 2e aflevering van de GoFund Ticket Run.